Opnieuw een druk bezochte 4 mei-herdenking bij het oorlogsmonument in Panningen. Speciale gast was dit keer bisschop Harry Smeets. Onderzoek door Jos Keijm en Piet Gammans blijkt dat er nog ongeveer een 30-tal namen van slachtoffers van de oorlog ontbreken op ons monument. Niet beter wetende zijn hun namen hier nooit voorgelezen. Wij als werkgroep 4 mei-herdenking hopen samen met de onderzoekers deze tweede groep van nooit genoemden volgend jaar voor het eerst te kunnen noemen. Deze groep mensen zijn dubbel slachtoffer geworden van de tijdsgeest die heerste na de oorlog. Als u nog namen mist, kunt u die bij de werkgroep kenbaar maken. Het thema in vrijheid kiezen beperkt zich niet tot het kiesrecht alleen. Wat mogen we ons gelukkig prijzen dat we mogen leven in een vrij land. Dat we over van alles en iedereen een mening mogen hebben. We bepalen zelf wat goed voor ons is. We kunnen in Nederland in principe doen en laten wat we willen. Uiteraard binnen de regels van de wet. Die vrijheid die is in 1944, 45 duur, heel duur gekocht. Als mensen zijn we gauw geneigd om de vrijheid die we hebben gekregen als een verworven goed te beschouwen waar we niets meer voor hoeven te doen. Maar niets is ook minder waar. We worden allemaal gevraagd om ons in te zetten om die vrijheid te bewaren, juist door het goede dat we doen en juist ook door de ander tegemoet te treden. Gesneuveld in 1940. Jan van de Beuken. Hein Beurskens. Hendrikus Engels. Mathieu Hendricks. Scheng Hoebers. Bertus Verstappen. Jean Tummers. Doodgeschoten. Piet Hoebers. Piet Korsten. Louis Bos. Oud-notaris Joosten. Willem van Ophoven.